In deze podcast deelt Wilma haar persoonlijke verhaal. Haar verhaal blijft bewegen. Levenservaring, schaamte, schuld, spijt en de moed om steeds weer door te gaan. Luister naar een openhartig hart van een vrouw die niet stilstaat en blijft bewegen. Ze blijft bewegen. Die vrouw heeft het overleefd. Daarom deelt ze haar ervaring. Stil, het kan je helpen. Luister en leer van haar. Winnaars zijn mensen die doorgaan ondanks de pijn. Leef! Weet je wat het is? Als je alles verliest en jezelf ontdekt. Dat je ontdekt dat je, ondanks dat alles van jou is verdwenen, dat je beseft dat je kracht, je leven, het gesuis in je oor om door te zetten, om niet op te geven. Een kracht die jou blijft duwen, een kracht die jou blijft vertellen, het is niet over. De cover van mijn boek representeert dat. Het moment dat ik besef van dit kan niet zo langer gaan. Niet iedereen kan het fout zijn. Er is iets in mij die elke keer mijn eigen leven saboteert. En wat is dat? Wat is dat? Ik wil dat ontdekken. Wat is dat? En dat heb ik gedaan. Het begint al bij de cover. Je ziet half vrouw, half leeuw. Heel veel mensen vragen mij, Wilma, waarom niet een leeuwin? Hier staat de half van een leeuw, dat representeert mijn vader. Mijn vader dat niet in mijn leven aanwezig was, doch zijn energie, de afwezigheid van de ontwikkeling van mijn vader in mijn leven, hoe dat mijn gedrag heeft bepaald. Hoe dat mijn doorzetting op een rauwe manier toch elke keer heeft geholpen om niet op te geven. Dus dit boek is niet een ode aan mijn vader. Dit boek is een beschrijving hoe je dan zonder een van je ouders in jouw leven de trekken terug gaat zien. Je kan terugkijken waar zijn bepaalde stappen verkeerd genomen. En je krijgt die lessen mee. Die zijn pijnlijk. Die zijn er. En gaandeweg het leven blijft jou diverse situaties presenteren. Dat jij beseft van het moet anders. En dit is het begin. Het moet anders. Het is anders. En dit is hoe ik het vanaf vandaag ga doen. Anders. Want ja, ik wil. Want later is nu.